In de vorige video reden we helemaal naar het einde van de Hole in the Rock Road. 7 dagen lang verkenden we deze historische weg. Inmiddels zijn we begonnen aan de terugweg, maar niet zonder nog een paar mooie uitstappen te maken. Er is zoveel bijzonders te zien hier, maar daarvoor moet je wel flink lopen. Geen afstanden geschikt voor kleine kinderen en zo ga ik er vandaag alleen op uit. Nou, daar gaan we. Mijn allereerste solo hike. Gewapend met mijn wandelstokken, waterschoenen en mijn Garmin InReach maak ik een flinke tocht van 15 kilometer over een slecht aangegeven pad, door mul zand, over het zogenaamde Slikrok en maar liefst 6 keer de Escalante River door te steken. Maar alles voor het einddoel, de Golden Cathedral, de Gouden Kathedraal. Het is best gek hoor, alleen te wandelen. Tuurlijk maak ik wel vaker alleen een wandelingetje, maar dat is dan toch vaker in een national park of in ieder geval met iets meer toeristen. Want ik loop hier dus echt helemaal alleen. Er stonden wel een paar auto's bij de parkeerplaats. Eén groepje loopt dus naar de rivier om vervolgens stromafwaarts te kanoën. Eén groepje kwam terug. Die hebben 4 dagen rondgetrokken met een tent. Dus ja, ik doe maar een simpele daghike. Maar goed, ik moet wel echt ontzettend goed opletten op de weg. Want voordat je het weet loop je weer net een beetje van het wandelpad af. Ik kom in ieder geval helemaal daarachter vandaan. Dus één ding wat ik in ieder geval weet, is dat straks de terugweg een flinke tocht omhoog weer wordt. Ik ben nu afgedaald in de canyon en ik hoor de rivier daarachter al stromen. Ik ben blij dat ik mijn wandelstok heb meegenomen, want ik hoor van de enkele wandelaar die ik tegenkom dat er best een sterke stroming staat, tot net boven kniehoogte. Dus ik ben bang, want ik ben niet zo groot, dat het bij mij tot bilhoogte komt. Dus ik ben heel erg benieuwd. En dan moet ik straks eens even heel goed naar gaan nadenken welke weg ik terugneem. Er zijn eigenlijk 3 wegen om hier te komen. Eentje die heb ik dus nu gelopen, dat is dus echt een steil stuk omhoog door het mulle zand. Of ik ga iets langer, maar een geleidelijkere daling. Maar dan heb ik dus niet op de terugweg 1 riviercrossing, maar zeker 3 of 4. Dus nou, je zult zien wat ik ga kiezen straks. Heel koud. Dat was koud. En mijn benen zijn tot ruim over mijn knieën ben ik nat. Dus dit was de meest ondiepe. Dus ik twijfel nog steeds wat ik ga doen straks. Maar die beslissing stelde ik nog even voor me uit. Eerst het laatste stuk door de canyon. Door deze prachtige felgekleurde canyon, genaamd Neon Canyon, kwam ik aan bij mijn eindbestemming, de Gouden Kathedraal. Drie kwartier genoot ik van de rust en het uitzicht alleen, tot er ineens onverwacht een touw door de kathedraal naar beneden zakt. Een groep canyoniers die nog meer uitdaging zochten dan ik. Ik schrok me rot. Laatste wat ik wel verwacht had, dat er ineens een touw naar beneden kwam vallen. Maar goed, het verklaarde wel waarom dat die stemmen wel van die kant kwamen.
Maar ik dacht, ja, dat kan natuurlijk niet. Dus dat zal de echo wel zijn. Ik ga nu in de terugweg beginnen. Ik gok dat het zo'n 3 uur gaat duren. En ik ben benieuwd of het me gaat tegenvallen. Want het zal nu voornamelijk omhoog zijn. Dus nog een kilometertje of 7,5 geloof ik te gaan. Ik heb dus gekozen voor de andere weg terug. En dus nog waarschijnlijk 4 keer dat ik deze rivier moet doorsteken. Oeh, koud. Zo. Super sterke stroming. Oh. Zo, dat valt eigenlijk nog helemaal niet tegen. Er staat best wel stroming. En ze zijn ook best wel diep, tot halverwege mijn bovenbenen. Maar door mijn wandelstokken kan ik me wel goed stevig, blijf ik wel goed staan. Het moeilijkste eigenlijk is hier nu om het goede pad te volgen. Want ik ben nu weer het pad kwijt. Dus dat is eigenlijk nu weer het grootste uitdaging. Maar goed, gelukkig heb ik daar een hele fijne app voor. En die gaat me wel weer vertellen welke kant het pad is. Nou, de laatste. Oh shit. Dit gaat diep. Oké dan. Oh. Dit gaat heel diep. Oeh, koud. Nou, mijn onderbroek wordt nat. Oh, wat een stroming, jongens. Oh. En los zand. Shit, hé. Na 5 keer de rivier door te steken, kon ik mijn sandalen weer inwisselen voor mijn wandelschoenen en beginnen aan de terugweg omhoog. Het was een fantastische dag en een meer dan fantastische ervaring. En toch was het heel fijn om weer bij mijn fantastisch gezinnetje te zijn. Moppies! Hey! Hallo! Mama is weer thuis! De volgende ochtend reden we het laatste stuk van de Hole in the Rock Road. Na een korte stop waarbij we deze leuke speeltuin, de Devil's Garden, verkenden, reden we door naar het volgende immens prachtige park, het Capitol Reef National Park. Maar we waren al omvergeblazen door dit bizar gekleurde gebied, al een heel stuk voor we het park binnen waren. En al helemaal toen we zagen welk uitzicht ons al van tevoren bedachte overnachtingsplekje had. De volgende ochtend reden we weer verder. Voor de Burr Switchbacks wilden we eerst nog een kijkje nemen op de Strike Valley Overlook. Een 4x4 trail naar een prachtig uitzicht. Maar wat het was weten we nog steeds niet. Maar direct na de afslag kregen we allebei een naar onderbuiksgevoel. Moesten we dit wel doen? Zou deze weg niet te smal zijn voor ons? En ondanks dat we niet direct aanwijzingen zagen dat het echt niet kon, draaiden we toch om. En maar goed ook, want later troffen we iemand aan die vertelde dat op die weg zijn 4x4 sprinterbusje schade had opgelopen door het schuren langs een rots. We kregen een paar twijfelende ogen toen we bij het visitorcenter aangaven de Burr Switchbacks te willen gaan rijden. We waren toch al wat aan de grote kant hoor, maar van die twijfel begrepen we echt helemaal niks. In Europa hebben we wel wat scherpere haarspelbochten overwonnen.
Toen reden we het officiële nationale park binnen en werden de intense kleuren van de rotsen alleen maar sterker. Helemaal naar bovenop. Daar naartoe. Dan moeten we flink verklimmen. Ja, en ik hou van klimmen. Dat is zo lekker. Maar voor papa en mama is het echt te moeilijk. Een pittige wandeling. Voor jou niet. En voor mij helemaal niet. Kijk, mijn hummingbirdje. Inmiddels zijn we in het Capitol Reef National Park aangekomen. Ook een park wat toch wel het algemeen minder druk bezocht is. We zijn bezig met de Cassidy Arch Trail. Dus flink omhoog. Ik begin het al aan mijn ademhaling te merken. En we zijn natuurlijk ook wel heel erg onder de indruk van dit park. En vooral van de kleuren. Je ziet het hier niet zo goed. Maar waar we gisteren waren, het blauw en het paarse. Echt ontzettend mooi. En ook veel prominenter aanwezig dan dat we eerder hier in Utah tussen de rode rotsen gezien hebben. Ben je het baasje van de hummingbird? Ja. Doe zwaaien! Woe! Man, wat is dit een bijzonder park. Deze indrukwekkende kleuren hebben we echt nog nooit ergens anders gezien. Het park bestaat uit 3 delen, met 3 totaal verschillende landschappen. Het laatste deel, de Cathedral Valley, is een 4x4 trail, waarbij als eerste obstakel een rivier doorgestoken moet worden. Het eerste deel ligt net buiten de officiële parkgrenzen en dat is mooi, want daar mag wel gedroond worden. Vorig jaar verkenden we het oostelijke deel van Utah. We waren benieuwd of de rode, soortgelijke landschappen ons niet zouden tegenstaan. Maar niets was minder waar. Wat een verschillende landschappen heeft Utah te bieden. De een nog indrukwekkender dan de ander. En het verborgen pareltje, waar we nu naar onderweg zijn, was daar absoluut een hoogtepunt van. Wat een plek dit. Echt bizar. Alsof we op een andere planeet zijn gewoon. Ik heb echt zoiets nog nooit gezien. Die kleuren echt zo intens, zo gaaf. We waren eigenlijk, daarachter hebben we dus de camper geparkeerd. We waren eigenlijk net op tijd, want het begon ontzettend hard te waaien. En ik was al aan het dronen. En ik heb geloof ik ontzettend gaaf beeld inderdaad. En als de zon dus onder is, dan lijkt dat paarse dus heel erg blauw. Tenminste wat ik op filmpjes heb gezien. Dus ik had eigenlijk bedacht om dan ook nog te dronen. Maar het is dus ontzettend hard gaan waaien. Al lijkt het nu heel even voor een paar seconden te gaan liggen. Maar dat dronen zal wel niks worden. Maar het maakt me eigenlijk ook niet uit. Ik vind het uitzicht hier echt, het is fenomenaal fantastisch. Niet normaal. Hey Nienke en Carlijn, mooi uitzicht buiten of niet? Ja. En wat is leuker, het uitzicht of tekenen? Tekenen. Mijn poesen en pterodactyl tekenen. Ja, dat dacht ik al.
De volgende ochtend verkenden we het resterende deel van de Cathedral Valley, waarvan de weg vast niet bedoeld was voor grote trucks zoals de onze. We verwonderden ons opnieuw over weer een totaal ander landschap in het nationale park. En terwijl de wind in de namiddag gigantisch opwakte, reden we door het fascinerende landschap naar een nabijgelegen slaapplekje. Hey dames, en hier, wat een windje of niet? Ja. Wow. Het waaide zo ontzettend hard dat we bang waren dat onze zonnepanelen van het dak losgerukt zouden worden. We gaan echt van het ene verborgen pareltje naar de ander. Natuurlijk zien we wel mensen hier en daar, maar dit zijn vooral locals, want de gemiddelde toerist, die komt hier niet zo snel. Onze laatste wandeling in Utah maakten we in deze super gave slotcanyon, genaamd de Little Wild Horse Canyon. En na een bezoek aan Goblin Valley State Park reden we verder noordelijk, op weg naar Salt Lake City. De afgelopen weken reden we vooral gravelwegen en hebben we niet meer dan een handjevol huizen en gehuchten als bewoonde wereld gezien. En ondanks dat we al bijna een jaar in dit immense continent reizen, blijven we ons nog steeds verbazen over de enorme uitgestrekte en weinig bewoonde gebieden hier in Noord-Amerika. Hallo. Wat gaan we doen? Dinosporen zoeken. En ik doe de water in. Dinosaurussporen zoeken. Eén keer weet jij de weg? Ja. Wow. Een dino. Wat zei ik? Zo groot als een hand? Een dino. Leg je hand er eens naast. Daar kunnen jullie met 10 handen in, zo groot is die. Hé hey, Carlijn, schud er eens water in. Ja, schud maar. We waanden ons nog even aan de Grand Canyon en gingen daarna weer op pad, de bewoonde wereld in, en al snel in de drukte van de grote stad. Naast boodschappen doen brachten we in Salt Lake City ook een bezoek aan een familie die ons vorig jaar had uitgenodigd. En wat een verrassing dat Pascal en ik om de beurt een vlucht mochten maken over het immense Salt Lake. Natuurlijk sloegen we een bezoek aan de Bonneville Salt Flats niet over.
We hadden er naar uitgekeken om te scheuren over deze enorme zoutvlakte. Maar helaas, het zout is te nat en dus verboden om te berijden met voertuigen. Vlak bij de zoutvlakte kampeerden we een paar dagen. We deden wat onderhoud aan de truck, wat erg nodig was na al het stof en zand van de afgelopen weken. En maakten ons daarnaast klaar voor het volgende avontuur. Dag Jutta! Wat was het? 4-5 weken dat we hier nou zijn. Van eind maart tot en met eind april. En wat een staat joh, echt. We waren eigenlijk van tevoren wel nieuwsgierig of we het niet zat zouden raken, dat rode gesteente. Want we waren hier vorig jaar najaar ook al 3 weken. Maar nee hoor, tegenovergestelde. Echt, iedere regio weer op zijn andere manier. Uniek, structuren, kleuren. Hoe we het nog nooit eerder gezien hadden. Echt ontzettend indrukwekkend. En voor mij is Utah echt tot nu toe in ieder geval absolute nummer 1 van Amerika. Ik weet niet of de kinderen daar hetzelfde over denken hoor. Want we hebben ook wel ontzettend veel gewandeld. Ook wel echt wel lange stevige wandelingen. En ja, daar waren de kinderen op een gegeven moment wel een beetje klaar mee. Maar ja, nee, het was echt ontzettend indrukwekkend. En ja, nu gaan we de staat verlaten. We gaan zo meteen via Nevada naar Idaho. En dan door naar Wyoming, Montana. En dan over pak een beetje een week of 3 zullen we de grens naar Canada oversteken. Dus ja, dat komt ook wel steeds dichterbij. En daar kijken we ook wel enorm naar uit.